Oyentes, a continuación 100.9 Hits 100 te presenta entrevista di dia pa awe y nos llama awe Bombini na señor Richard Charles y también Regilio Simons dan te representa e camp ko tabiting aquí na Aruba tocante football Aruba Youth Soccer Camp den partnership también con Soccer Performance Academy di Amsterdam. Señor Richard Charles, bom dia, Bombini. Bom dia, André, bom dia, Radio Oyente. Welkom. Dank je voor invitarnos. Maar je dank je voor tijd tambe. I Regilio Simons, tata di Xavi Simons. Goedemorgen, welkom. Dankjewel, goedemorgen. Ja. Goedemorgen. Hoe gaat het met Xavi? Hij speelt nu voor? Red Bull Leipzig. Hij was met PSG. Hij was bij PSG, ja. PSG en nu met Leipzig. Hij is volledig overgenomen. Ja, uitstekende team. En hij is nu ook in de Nederlandse selectie. Ik heb hem gezien de laatste keer. De laatste keer hebben ze tegen Spanje gespeeld, penalties verloren. Ja, wow. Dus dat was nipt. Dat was een tough one. Ja. Oké, nós também back com Richard Charles. Por mim, we komen terug bij u binnenkort. Richard, senhor Charles, conta-nos de proyecto aqui. Na primeiro lugar, você representa quem e qual organização? Met de presidente de SECA. En zij heeft een Soccer Education Center Aruba. Zij heeft een technische school, een school kuta. Zie, ze doen technische vaardigheden, die voetbal. Ja, pa algo aan je kaba. Ze algo aan je kaba. Wow. Ja, primeiro que zij met dat dingen echt in voetbal, in club, in bestuur. Maar reparaco, moet je dan geen talent op dan is er echt technische training. Maar papia ko meeting contacten dan ko maioria ko na primeira instância me tava com PSV me conheci Marcel Brands tudo não ora nós mas começar com PSV camp meu primeiro camp depois mas começar com Ajax dames camp com Soraya Verhoeven met de kwarde Ajax camp naar Aruba ja dames Ajax camp sim também tava se junto com Soraya Verhoeven depois en decidi nou, we zijn eigenlijk met goal dat het sempre para mim tinha camp com Ajax heren me zei ja comitatie zei me zei laat me check mijn contacten dan me contact Rinaldo Landburg ik heb dat physical trainer naar Ajax en we zei no bang als je camp kinang en we zei no pero Ajax is difícil me zei het wel leuker. En we zeiden, nou, bank check, met de check Simons, Sonny Siloy, Turinang. Ora, spunterenang, ja, dus we naam bing. Ja, zien met het trano, zag het bij die tres aan ook, kom no se traco, legends nang, trainers nang die Ajax. E kiko intention ta? Intention ta, we zijn no se reparaco, Aruba ting hopi talento, pero nang ora nan bayafo, nan nota klaar. Bisa participar com teams dan die Hollanda. Dan te raken geblesseerd. Intensiviteit, dat hobby haalt. Differentie, dat hobby haalt. Dus eigenlijk... Ja, aqui na Aruba você preparar e hobby não para por llegar dentro da escola de futebol na Holanda. Sí, Mas a Holanda tem sua mesma escola de futebol. Sim, pero zij o último camp de ano passado com meneer Regilio Simons, com Simon Tahamata, tudo não. Nós estávamos assim em break. Agora nós começamos a papia de Kiko nos por hasi kinam. Passou nós reparar nós manda Sundari Crusade na Ajax. E ja, op een gegeven moment ele raak geblesseerd. Nós waak no. E diferença tá toch. Você manda muito na de Aruba Caba Ajax. Sundari Crusade. Crusade de Santa Cruz. De Santa Cruz, sim. De Urataka Center. Familie Urataka Center. E ela uma vez que ela lesiona em Porasigi ou so? Não, em Porasigi, mas tem para recuperar trobe. Pero quem que tá por lesionar ou esse não por marca boa carreira para buscar? Não, pero se recuperar trobe, dura trobe, é um setback, não? É um setback, sim, tá vendo? Después nós decidimos como nós por solucionar o problema aqui. Agora nós decidimos para nós lançar academy e nós vai preparar muito nang full aya. Dus ora nós claro com nang después nós saco nada claro para participar de
zie dan bij een tryout of whatever. Ja. Dan te klappen, pa Holland, pa Europa. En dan zit er meneer Regilio ding. Oké. Kita rol di Regilio Simon tadrin. Ik maar in detail. Ja. Meneer Simon, kunt u ons even vertellen uw rol in deze project? Ja, en wat zijn de... Ja, ik ben eigenlijk de voetbalkant. De voetbalkant, de inhoud, daar zal ik inhoud aan geven. Ik zal eerst even een beetje uitleggen hoe we erbij gekomen zijn. Ik heb het genoegen mogen hebben om uitgenodigd te worden. Ik ben geweest vorig jaar bij het kamp. En op een gegeven moment zie je heel veel talent. Je denkt, in het begin denk je, ze zullen misschien een balletje trappen. Want in Europa zijn er niet veel spelers vanuit Aruba. En ik denk, dat zal wel een reden zijn. Maar ik schrok eigenlijk wel. Op het moment dat ik de spelers zag, dacht ik, die hebben wel heel veel talent. Er is wel talent. En ze zitten aan de goede kant. De inhoud is ook best goed. Alleen de vertaalslag naar Europa, dat redden ze niet. En hoe komt dat? Omdat er voor professioneel voetbal heb je meer nodig dan alleen goed kunnen voetballen. En wat is de meer? En het meer is, je zal ook meer inhoud moeten hebben. Je moet endurance hebben. Fit moet je zijn. En dat zie je ook bij veel spelers die wel die stap wagen. Dat ze uiteindelijk dat niet redden, omdat ze niet fit genoeg zijn. En ze kunnen het niet lang volhouden. En dat blijkt dus, er zijn bepaalde normen en waarden die het Europees voetbal hebben. Daar moet je ze aan wegen en daar moeten ze ook voor getraind worden. En dat ontbreekt nu. En het is logisch. Hun weten ook niet beter. Op tv en alles zien ze alleen de mooie momenten. Maar je ziet niet al het werk wat erachter zit. Ja. En daar moet je ze bij de hand nemen en die moet je ze wel begeleiden. Dus wat is de bedoeling nu hier op Aruba? Dus de bedoeling is dat wij nu vanuit het kamp eigenlijk een vervolg eraan hebben gegeven. Vanuit het kamp hebben we nu een academy opgestart. Academy heet Aruba Youth Soccer Academy. Dus ISA. En daar gaan wij dus het gehele jaar door gaan we trainingen geven. En trainingen geven is dus het voorbereiden van de talenten op het Europees voetbal. Dus de regeltjes, de normen en waarden die er in het Europees voetbal gelden, daar gaan we ze aan blootstellen. Zodat ze daaraan gewend raken, maar dat ze zich ook daarin kunnen gaan wapenen. En nu, wat zijn de verwachtingen van de ouders? Hoe moeten hun reageren? Een reactie moeten zijn. Vanaf welk jaar bijvoorbeeld moeten de kinderen beginnen? Bijvoorbeeld, Ja, er is geen grens eigenlijk. Dus we beginnen heel jong. 6, 7 begint het al eigenlijk. En we gaan door tot 19. Zo jong? Ja. Ze gaan nu pas in de eerste klas onderbouw hier op Aruba. Dus het is het mooiste, want dan zijn ze nog heel mooi te vormen. Oh ja? En als je dan heel jong begint, dan zijn sommige regels worden ook normaal. Dat worden habits. En als het een habit is, dan is het al helemaal ingebakken in het systeem, het denken en het doen. En dan kan je al richting een mooi product. Maar hoe kan u bepalen met 6 jaar dat ze talent hebben in voetbal? Het talent komt vanzelf. Zijn er toernooien voor kinderen van 6, 7 jaar op Aruba? Nee, je kan nog niks zeggen op die leeftijd, want het moet nog allemaal ontwikkelen. Okay. Maar dat is het mooie, dus je kan het nog mooi laten ontwikkelen. Dus er komen ook geen foutjes. Het is net als autorijden. Als je eerst verkeerd gaat auto leren rijden, moet je het eerst afleren. Om het opnieuw te gaan leren. Maar nu hoef je hun dus niet iets af te leren, maar ze kunnen direct het goede leren. Oké, ik begrijp wat u bedoelt. En eigenlijk, want we zijn ook op zoek naar heel veel trainers om dit te gaan doen. En de trainers opleiden gaan wij ook doen op de Europese manier. Dus ik ga ook de trainers daarin een ontwikkeling laten maken om het anders te gaan bekijken dan het nu gedaan wordt. Maar bijvoorbeeld er zijn ouders die denken, ja, ik wil dat mijn zoon of dochter, of zijn alleen maar voor jongens nu? Nee, ook meisjes. Ook meisjes? Oh, ja. Oké. Ja, ze denken dat misschien, ik wil dat mijn zoon of dochter een ingenieur wordt of in de bouwkunde gaat of ze hebben aanleg voor iets anders. Hoe wordt dat bepaald?
Ja, nee, als ze iets anders, een droom hebben, ja, dat is een geheel aan hun, hè. Ja. Wij gaan geen droom kapot maken of dwingen om iets te gaan doen. Ja. Nee, als ze bij ons komen en hun droom is om een voetballer te worden, ja, dan gaan wij ze daarbij helpen. En proberen ook die droom te verwezenlijken. Ja. Kunnen ze niet beide doen? Bijvoorbeeld ook bij de camp meedoen en toch ja, het is wel de bedoeling, andere opties houden voor de toekomst? Ja, exact. Het is wel de bedoeling dat, kijk, we gaan niet, in de academy gaan wij ook niet, zeg maar, alleen het voetbalkant, want het is ook opleiding. Je moet ook je school moet je ontwikkelen en educatief moet je ontwikkelen. Want dat is ook een onderdeel van het beter worden als voetballer zijn. Dus ons doel in de academy is niet om alleen een voetballer te creëren, maar een beter persoon. Okay. Dus op het moment dat de speler niet in staat gaat zijn om die laatste stap te maken, om welke reden dan ook, misschien is het een keus, dan is hij in ieder geval voor de maatschappij is het een beter persoon. En kan hij ook in de maatschappij, zal hij op een goede manier weggezet kunnen worden. Ja. Even een vraag, Richard Kiko mayor nantingo hasi ahora ki ora nanto escuchando aquí nan que para you participar anche tatena Juli, correcto? Sí, dan por bij por bij online of dan por llama mi persona 568 3406 568 3406. Positivo sa Facebook page ka ba, website? So nos vai publicar zijn aan online, op Facebook. Het sekaaruba.com. Seka? Sí, Seka. SACA. Soccer Education Center. Oké, Aruba. Aldrich punten net over die educatie. Dus eigenlijk nog steeds is Soccer Education Center. Zij daar meneer zie. Maar moet je dan zeggen aan je, wat je aan je daarmee noemt de boom. Ja, niet veel. Dan te komen ze Seka. En voor komen ze Seka en después dan por bijna Academy. Ok. Oyentes, nosotros un break. Si tienen preguntas na 594-2400 por manda e preguntan aquí pa bonito proyecto aquí junto con Aruba, junto con Soccer Performance Academy de Amsterdam. Voy por participar y por ti un futuro como futbolista y me te quiere Richard te ayuda joven en hobby disciplina también. Sí, seguro. Que te ayudan para siempre de la vida. Se queda algo valioso. Sí, me estaba teniendo mucho jong i turi nang ta ingeniero of nang ta hasi bona school. So idea ta ko tursi mang mit punter nang ko na bayna school si nanti problema ko bepaalde vakken no so jude nang. Ja. So het no so guia nang na mese bir un bon persona den comunidad. Representa Aruba. Ja. We zijn nog dingen in nummer no so representa eigenlijk Aruba. We zijn no so carga in nummer Aruba Youth Soccer Camp. Okay. Nou, zullen we een break, Curator Osterberg. We gaan in details met u eventjes in de laatste deel van de interview over de intensieve programma van de training. Hoe intensief het is en u kunt een beetje uitleggen dat. Curator Osterberg, Regilio Simons, Tata di Xavi Simons, junto con nos Awe y Richard Charles, den interesante proyecto aquí para Juventud de Aruba. Toma un break durante un día super druk na Smith & Dorla's Coffee House. Pa sobosaka ba unda pa saborear un bon coffee of un delicioso té orgánico, acompanhar pa un douche broodje, bolo of salada. E special, ku Smith & Dorla's ta percura pa preparar pa buku hopi amor. Pa nos clientes dan ku ta preferar té 100% orgánico y libre de cafeína, tin 6 tipos ku bomester bin purba. Y pa paladar diferente e Bombay Chai, un té exótico, un mezcla de cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y para nos juventud, aparte de caramel y mocha frappuccino, ahora también tiene cookies and cream de coffee frío na Smith & Dorla's. Vin disfrutar de nos espacio ideal para fiesta o para reunir con amigos. Nos está abritur día de 9 de mañana para 6 de tarde y ya sabra de 9 de mañana para 2 de tarde. Llama Trempang para reservar na teléfono 588-4888. Smith & Dorla's Coffee House. Ta pa esunan kusa di compartir en buen ambiente. Nos estamos llamando, puta creces ahí. Nos tienes cara de tesoro. La Banco de Caribe, sorry. Así ya nos companos par. Traspar, pa llegan a Turcos. Así nos por Yuranacas. La. Y tu rende está contento. La. Tesorito, ta master.
Subway, saludable e fresco. Saboreia um sushi soft, wrap, flatbread ou uma salada com bom ingrediente no favorito. Pide ser com sopi. Make it a combo com 2 cookies of chips, refresco de 20 ons, água ou upgrade para juice. Quer treat na trabalho, school of get together? Busca no sandwich platter de 5 pida, ou nos wrap platter. E para passar boca, nos sushi cookie platter. Subway, make it what you want. Urba Botambe è trend novo di momento. Kombucha di Granny Matis. Nata refrescante y el sabor ta único. Producí y embotellada de forma artesanal aquí na Aruba Mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiótico, qualta bacteria nan amigable, uta ayudabo mantener bo stoma bon di salud. Nanta contene antioxidante nan bioactivo, uta aumenta la fermentación y ta combatir radical nan liber dañino. Tambe eta bom pa bohigra, pa motivo di su propiedad nan kuta ayuda a purificar. Kombucha ta un bebida alternativa no alcohólico de vino su grado mínimo bau di 0,5%. Di sabor na manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne y è original di té preto of Sancha Matcha. Bopor haya e kombucha ng di Granny Matis den supermercado ng Macro San Nicolas, C-Mart, Sons, Do It Center y Den Cafés. Pa más información, visita e website matisdrinks.com. Dolor de hueso ta un problema? Nature's Discount tem boa solução. Awar ku Superflex Joint bo por bisa ayo na dolor. Superflex Joint, un suplemento completamente natural, con ingrediente tan poderoso, manera glucosamina y MSM. También esta contiene vitamina C, magnesium y hierba natural. Nutribo hueso nan mantener saludable y evita desgaste con Superflex Joint. Superflex Joint está obtenible na Nature's Discount, Cerro Blanco, Sabaneta y Palm Beach. Nos tabay pa pregunta nang di oyente nang un oyente ta puntra quanto ta costa signor Richard pa summer camp aqui of soccer camp aqui na juli. Na juli esta costa 350 esta inclui uniform snacks. Turcos. Sí, y lectures também. Dus turcos está incluído. Quanto dia esta vai dura? Esta vai dura di Jaluna fe 8 ore pa Jesus ore. Durante vakantie? Sì, durante vakantie. Jaluna pa Jawips. Jaluna pa Jawips. Sì, per 21 di juli pa 24 di juli. Quanto dia? 21 pa? 21 pa 24 di juli. 24 di juli. Pa Jawips. 350 florin. Ok, anto agora. Nós tem uniformes, tem marca uniforme, uta Jaco, usa di Hollanda. Ok. En u zal de coach zijn die de clinics zal geven of komen anderen? Ja, komen nog andere coaches. Dat zijn allemaal voormalig Ajax-coaches ook. Oké. En dan trainen we eigenlijk meerdere disciplines. Er zal ook één coach, een hoofdopleidingen, die zal ook hier in Aruba blijven. Die blijft achter. En die gaat dan ook met andere coaches verder aan de slag om verder te ontwikkelen, te helpen ontwikkelen. En dan de Europese trainingstijl een beetje na te leven. Ja, laten we even praten. Oké, eerst ik wil even een beetje over Denzel Dumfries praten voordat wij
Denzel, we kunnen zien dat Denzel als kind heeft hij hier gespeeld een paar keren. Hij is geboren in Nederland, dat weten we. Maar hij heeft veel vrienden hier en heeft ook gespeeld gedurende, ik denk, enige jeugdwedstrijden. Maar Denzel Dumfries is een voorbeeld. Ik denk dat hij speelde voor een ander team voordat hij bij de... want ik zag zijn carrière beginnen bij een andere team die niet op de Eredivisie was. Hij was eerst niet in de Eredivisie. Hij kwam in de Eredivisie en toen, Inter in Italië heeft hij gecontracteerd. Hij heeft toen bij Sparta gespeeld. Sparta, correct. Ja. Hij was bij Sparta. Sparta was in de Eredivisie? Ik weet niet of ze toen al Eredivisie zaten. Volgens mij nog niet. Maar ze zijn toen gepromoveerd volgens mij. Ja. Hij speelde altijd wingback, no? Ja. Altijd die Bij positie. Sparta heeft hij wingback gespeeld. Daar is hij eigenlijk begonnen als wingback. En misschien heeft hij zelfs nog centraal een paar keer gespeeld. Maar hij is toen naar Heerenveen gegaan. En Heerenveen is hij echt naar wingback gegaan. En toen naar PSV. Naar PSV, Ja. ja. Ik heb zijn hele carrière gezien en ik wist altijd dat Denzel iets heeft die hem laten uitblinken. Goede uithoudingsvermogen. Ja. Hij op en neer en hij zet door. En wat vindt u van hem nu bij Inter? Ja, kijk, Denzel is zijn grootste voorbeeld. En zijn uithoudingsvermogen. Maar ook uithoudingsvermogen komt ergens vandaan. Hè? Denzel Dumfries heeft een goed koppie. En dat noemen we in het voetbal een goed koppie. Hij heeft discipline hier in zijn hoofd. Als hij weet wat hij wil. En hij gaat daar ook echt voor. Dus dat echt... Hij is goed in verdediging, goed in kansen creëren voor anderen ook. Ja. Ja. Maar hij gaat in voetbal zeggen we ook, hij gaat door deuren heen. Dus Ja. niemand kan hem tegenhouden. Exactly. Omdat Ja. hij weet wat hij wil en dat gaat hij ook voor. Dus hij zal daar ook alles voor doen. Hij gaat 100% extra trainen, extra ervoor doen om beter te worden. En hij zegt ook van zichzelf, ik weet dat ik niet die kwaliteiten heb als andere voetballers. Want je moet mij niet vragen om technische dingen te doen. Mooie shows. Dat kan individueel, hij niet. ja. Maar wat hij wel kan is echt langs die lijn denderen. Ja. En daar kunnen verdedigers of aanvallers en verdedigers kunnen hem niet stoppen. Ja, een van de beste wingbacks ter wereld nu. Ja. Ja, zeker. Oké, wat houdt in de intensieve trainingprogramma voor de camp? Wat kun je ons vertellen? Ik zie dat enige ouders dat vragen. Ja, kijk, de trainingen, het camp gaat een kleine... Programma. Het programma van de camp is gewoon, we gaan 4 dagen trainen en daarin worden verschillende oefeningen weergegeven. Maar er wordt een klein beeld geschept over wat de trainingen inhouden op Europees niveau. Wat wordt er gevraagd van je? Je krijgt een kleine kijk in de keuken. En dat betekent dat je ziet eigenlijk dat trainen niet alleen met een bal is, maar ook je lichaam, ook nadenken. En dat er andere dingetjes bij komen kijken. Oké, de sport IQ zeggen ze ook van de kinderen te meten. Hè? Ja, die wordt ook gemeten. Ja. En de ouders kunnen een resultaat krijgen over hoe hun kinderen... Ja, die gaan zien, je gaat al direct zien dat het een ander resultaat is dan normaal, zeg maar. Aldrich, bom dia, bom programa. Si moet worden manda pa try-out de un team na Hollanda. Ga je lesjong serio moet je akita worden manda backeruba. Ze vragen als, Richard Abbo, po contestar sa aqui. Moet je tingo bin back? Bom, maioria tempo tema being back, no mister, pero ja, waarom persona bij Hollanda, maioria tempo maior dan mes niet paga. Agora, se moet je keren nang vamos 6 luna of algo assim. Ito vai costa maior nang hobby plaga. O tema fang op persona en dus dan mi hobot terse back nang. Meestal na orbita na kasmes, de mes omgeving, moet recuperar mas lihe. Ja. Dus die keren dan maar verstanden wat er is bij naar Aruba. Ja, oké. Voor de leeftijd voor deze camp, aanstaande juli. Wat is de leeftijd van 6 tot? Kunnen kinderen van 10 en 11 en 12 ook meedoen? Ja, zeker. Oké. Leeftijd is 6 tot 16 dit kamp, toch? Ja, 6 tot 16. 6 tot 16. Oké. En was het algum pergunta más quanto esta costa na Punta Caba? Oké. Wel, de laatste deel van de interview. Wil u iets nog meedelen met ons en de gemeenschap van Aruba?
Ja, kijk, als follow-up hebben we natuurlijk inderdaad de Academy. Waar we ook door het jaar door trainingen gaan geven. En de bedoeling is niet alleen dus trainingen geven op Europees niveau. Maar ook inhoudelijk zo sterk te zijn dat je het product wat er daaruit komt. En dan heb ik het over de speler die daaruit komt. Zal altijd een goed persoon zijn. Of het een goede voetballer wordt of een goed persoon voor de maatschappij. Dat is altijd het gevolg hiervan. Omdat onze opleiding zo in elkaar zit dat wij het individu op een hoog niveau ontwikkelen. Dus of het dan een goede voetballer wordt, of dat het een product voor de business of in de maatschappij wordt, allebei zal goed zijn. Maar ontwikkeling van het individu, het totale individu, staat bij ons voorop. Ok. Richard, baka di algo más para me conos concluir? Sí, behalve soccer camp, nos ting tambe maneira bisa nos ting is SECA, Soccer Education Center School, nos train turja bierna na Frans Figueroa. Dus ja, ze moet je te komen op voetbal of que desarrollar más en voetbal. E por llamar mi persona, Richard Charles, na 568-3406. Ok. Y ahora que nos está llegando, la me pregunta aquí, ¿cuánto mucho vos vai acceptar para el camp de juli con Ajax? Normalmente nos acepta 64 mucha, pero aquí nos tienen más trainers y ya, nos vai waar. 64 da hoop je, sí. No. Voy a llegar No, pasó, nos va para calidad. Ah, sí, ok. Dus, más, pero... Después llega 80, después llega 70. No, después llega 80. 80. Ja. Mas, pero nos concentramos. Sé que nos da calidad de conta. Ok. Atención que te dure mucho. Ja. Wel, Richard, mas dank para compartir con nos e nos repetir el número de teléfono. Aldrich, para invitarnos. No, y seguro que vos está preparado aquí en orde siempre y cualquier cosa, updates, toma contacto con nos y nos está informar gemeenschap. Hartelijk bedankt, meneer Simons. Maar ze dank je. En groeten voor Xavi. Hij doet het uitstekend in de Nederlandse selectie. Dankjewel. Hij is niet begonnen met de laatste spel. Hij was ingekomen bij de 70 minuten. Hè? Zat je op de bank. Maar dat is ook een strategie. Hè? Teams moeten ook spelers hebben die op het laatste moment in hun spel kunnen komen. Hè? Ja, als je een team hebt met zelfs je bankzitters. De trainer heeft vroeger altijd tegen mij gezegd ook, het niveau van je elftal wordt bepaald niet door de eerste 11 mensen, maar door de mensen die je op de bank hebt zitten. Ja. Als jij, Duitsland had op een gegeven moment een selectie, ik denk een paar jaar terug. En die konden, denk ik, 3 elftallen opstellen. En met alle 3 elftallen zouden ze wereldkampioen worden. Zo goed was hun selectie. En dus dan zeg ik, hoe breder je selectie is in hoge kwaliteit, hoe beter je elftal is. Ja, net als Ferran van Barcelona. Als je Ferran op de veld op de laatste minuten, 10 minuten hebt, dan heb je een zekere... hij is een alternator op het spel. Dat brengt het niveau een beetje extra. Een versnelling in. Golden State Warriors in de basketbal. Ze hadden 2 teams. Ze hadden een goede team op het veld en een goede team op de bank. Ja, uitstekend. Wel, meneer Simons, hartelijk bedankt ook. En succes met het project. Dank u wel. Oké. Tabata, senor Regilio. U heeft een Latijns-Amerikaanse naam. Ja, een beetje Spaans. Caribisch. Ja. Ik kom ook oorspronkelijk uit Suriname. Dat is mijn familie. Een beetje, Caribisch. Ja. Regilio Simons, junto con nosotros, Richard Charles. Mas dank je, tava danos entrevista di dia pa awe e inscribibo you, llama na telefoon 568-3406 pa boyuta sigur ding e 80 nang of e kandidaat kunan ta permiti pa e camp ku Ajax tumalugan.